Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joep met optredens van King of the World in verband met hun nieuwe cd. Skeffer, hier al wat jerdere cd uit, maar je komt hier ook te spelen. Hans Wichman en straks een gedicht van Mees. Blok bij blok bij blok, de hele blokkendoos zit vol met kleine stukjes leven. Blok bij blok bij blok, ik heb er zelf al genoeg, dus mag ik jou er eentje geven. Hier heb je een blauwe, speciaal voor jou. Ik heb hem voor je warm gehouden, want het wordt hier soms zo koud. Dit is een beetje medeleven, dat niet iedereen heeft. Maar het was nu in de aanbieding, dus dat leek me een goed begin. En de rode mag ook niet ontbreken. Rood is voor tevredenheid. Voor kijken in de spiegel en blij zijn met wat je ziet. Voor zitten op de bank en niet verlangen naar later. Want later, dat komt later wel. Dus laten we nu gewoon praten over blok bij blok bij blok. De hele blokkendoos zit vol met kleine stukjes leven. Blok bij blok bij blok. Ik heb er zelf nog steeds genoeg, dus heb je nog even. Deze gele past bij jou. Staat mooi bij je haar. Dit is het geloof dat altijd alles goed komt. Hou die goed vast, want hij glibbert nogal snel. Maar als niets meer zeker is, dan heb je dit blokje nog wel. En dan de groene, hoe kon ik die vergeten? In de groene zitten stukjes van de mensen die je lief hebt. Hou die goed bij je, als een soort sticker die aan je kleeft. Want met dit groene blokje is jouw blokkendoos compleet. Blok bij blok bij blok. De hele blokkendoos zit vol met kleine stukjes leven. Blok bij blok bij blok. Alle blokken naast elkaar, al is het maar voor even. Oeh, oeh, oeh. Oeh, oeh, oeh. Want als al je blokken vierkant zijn en de deksel netjes dicht past, zal daar ineens die gouden driehoek zijn die er echt niet meer bij in kan. En je wist niet eens dat driehoeken bestaan. Dus voor dat ene exemplaar gooi je alles door elkaar. Dan gooi je blok bij blok bij blok. De blokkendoos weer op zijn kop voor een blokkeloos leven. Blok bij blok bij blok. Alle blokken op zijn kop voor een blokkeloos leven. Oeh, oeh, oeh. Oeh, oeh, oeh. Oeh, oeh. Messing around with the big boys, staying out all night, hoping that someday you might find something to make it right. But you ain't got that silver spoon in your mouth, and that you never will. So they will let you move real close, but they won't let you play. Money talks, money
Money talk. You spend your whole life dreaming of places never seen. It's so damn hard to find a way when you ain't got what it needs. Money talks, money talks. Money talks, money talks. Sweet things stuck inside your heart, but they don't stand a chance out there. Money talks, money talks. Money talks, money talks. Money talks, money talks. Money talks, money talks. Ja, wauw, wat een begin van dit programma. Noorderwien, mij een gedicht en een prachtig nummer van King of the World. Man, ben het zien hier onderwijs, vandaar dat ik een mooie cd maken hebben. Jubileum cd, ik ga de vakant maar even uit print. Royal 10, en ik moet zeggen, dat is een hele mooie plaatje. Jeren Vlien hebben ze al even te gast gewoon, deze heren. En ik ben blij dat ze er weer binnen, want ze doen regelmatig Friesland om. Marlon, Govert, Stef, Ruud, welkom. Dankjewel. Hoe is het? 10 jaar verder, hè? Heel goed. Alweer 10 jaar verder. Gaat snel, hè? Tijd geleden dat we hier ook waren, geloof ik. Hè? Ja, 10 jaar, het is onvoorstelbaar, maar we zijn er. We hebben het gered. We leven nog. En een nagelnij album, zeggen wij dan in het Fries? Nagel, nee, zeg ik. Ik ook. Wat voor plaat is het geworden? Is het een soort verzameling geworden van nummers die jullie tijdens de pandemie hebben geschreven? Of lag er nog wat op de plank? Nou, het is inderdaad een resultaat van inderdaad een langere periode van schrijven. Omdat we meer tijd hadden. Normaal gesproken was die 1,5 jaar eerder uitgekomen. Maar nu hadden we meer tijd. Dus we hebben over een lange periode gerepeteerd en geschreven. De invloed van ook Stef en Marlon is er groter op. Meer als een band vind ik geschreven. En dat is wel het effect van die coronaperiode geweest. En toch kan ik me voorstellen met jullie muziek, blues, dat je snel de neiging hebt om hele lange nummers en nog een keer en nog perfectionistisch te doen. En dat hebben jullie niet gedaan op het album, hè? Want de meeste nummers zijn gewoon 3 à 4 minuten. Je hebt het vrij compact gehouden. Ja, maar dat doen we meestal wel. We hebben meestal 1 of 2 nummers die wel langer zijn. We hebben er ook weer 1. Let It Roll, de laatste, is echt wel lang. Ja, die is dik achter. Ja, dus we tippen ze wel aan. Gewoon, maar we houden ook van compacte dingen. Het is, kijk, live pakken we wel meer uit. Bijvoorbeeld op een plaat moet je niet oneindig gaan soleren. Maar die ruimte zit op bepaalde nummers, hebben we dat wel. Omdat het er ook bij hoort. Hoe lekker is het om weer op pad te zijn? Ja, het is fantastisch. Het is echt fantastisch. Gewoon. Het is te lang geweest. Te lang. Veel te lang. Toch wel, hè? Ja, veel te lang. Ja. Hoe zijn jullie uit die pandemie komen? Wel hecht als band? Ja, ik denk het wel. Ik denk het is echt voor iedereen moeilijk geweest. We zitten niet in de goede sector. We hebben er wel last van gehad. Maar daardoor ook heel gedreven om er weer uit te komen en door te gaan. Dus ja. Allemaal energie. Veel energie, ja. Heel veel. Ik ga even naar Stef. Belgen? Ja, dat klopt. Hoe is het tussen die kaarskoppen? Nou ja, het went wel, weet je. Ja. Ja, of andersom ook nog. Hè? Ja, waarschijnlijk. Ben jij van huis uit een bluesman? Ja, ik ben eigenlijk als gitarist echt wel begonnen als bluesgast. En dan een aantal jaar afgeweken. En dankzij King of the World terug
waar ik hoor te zitten, zeg maar. Ja. En dit voelt goed, gewoon nog als een vertrouwde jas die je aandoet. Ja, eigenlijk wel, ja, zeker. Het is een goede uitlaatklep ook. Hoe heb je dat meegemaakt? Het schrijven, het produceren van zo'n plaat. Waren je veel bij elkaar of is het ook via e-mail en dat soort dingen gegaan? We hebben veel Zoom-meetings gehad en zo, maar ja, om te schrijven is dat eigenlijk niet te doen. Nee, is ook met vertraging, hè? Van die technische problemen vaak. Ja, precies. Echt samenspelen kan dat niet. Dus we hebben zo gauw als het kon, zijn we terug beginnen afspreken. Dan was het toen in Rotterdam. Dus soms moest ik wel nog een beetje clandestien de grens over zien te komen. En wel politiecontroles gehad en zo. Okay, ja. Maar het is... Petje op, wegduiken. Ja, precies. Ja, Ja, de illegale muzikant. ja precies. Ja. Ook voor jou, lekker gewoon, de wereld gaat weer open, de deuren gaan weer open en spelen? Ja, precies. Het is nu weer echt op dreef aan het komen en het doet ontzettend veel deugd. Mooi man. Ik ken een tron naar die Borman. Govert, ook voor jou 10 jaar onderweg. Het gaat snel, hè? Ja, gaat heel snel. Ja, mijn dochtertje is geboren in het eerste jaar dat we begonnen. Dus dat is ook dat je denkt, wow, er gebeurt zoveel in die 10 jaar. Maar het is heel fijn om al 10 jaar onderweg te zijn met elkaar. Ja. Ja. Maar echt altijd de wind behoorlijk meegehad. Ik bedoel, jullie spelen overal en heel veel. Ja, dat klopt. Zeker de eerste paar jaar was dat heel erg. En ik moet eerlijk zeggen, de afgelopen jaren hebben we er gewoon harder voor moeten werken. Maar dat is ook fijn. Het is ook fijn om gewoon keihard te werken en daar de vruchten van te plukken. Het is ook nooit zo dat het echt alleen maar aan is komen waaien. We hebben altijd keihard gewerkt. En dat zal je moeten blijven doen, want je doet eigen muziek. En dat is niet wat iedereen leuk vindt en niet wat iedereen meteen pakt. En wat de radio pakt en de tv. Dus je moet aan de slag blijven. Royal Ten, wat voor plaat is het voor jou? Wat voor verhaal zit er voor jou achter? Nou, eigenlijk hoe wij ons voelen al 10 jaar lang bij elkaar. De naam King of the World komt ook van het gevoel wat we hebben als we met elkaar muziek maken. En Royal Ten is daar een soort bekroning op. De plaat, zei Ruud ook al, is echt geschreven met z'n vieren. Dus je voelt ook dat groter is. De liedjes zijn meer af en verder uitgebalanceerd. En meer echt ons eigen product met z'n vieren. En dat maakt het heel koninklijk. Het is ook een beetje een knipoog natuurlijk. Hè. De naam King of the World is natuurlijk ook een beetje... Mag een beetje, toch? Ja, precies. Mag ook best wel een beetje. Nou ja, en daarnaast is het ook zo, hè, wat er vanaf het begin af aan over ons gezegd is dat het kwaliteitsmuziek is. Dat vinden wij heel fijn om te horen en daar werken we hard voor. Maar heb je de lat wel hoog? Dan heb je de lat hoog. Dus vandaar dat we ook dachten, nou ja, laten we dan proberen een album te maken wat daar in ieder geval naartoe gaat. En dan noemen we dat gewoon koninklijk. Ik ben er helemaal voor. Ik ga nog even snel naar de drummer en dan ga ik zeggen Cauliflower Hoorn. Marlon, hoe is het om in zo'n band als soort zij-instromer erbij te zitten? Ja, te gek. Nu inmiddels al mijn 3e jaar King of the World. En, Time flies. ja, behoorlijk. Zeker weten. En sinds de komst van het nieuwe album Royal Ten is het wel echt ook mijn band geworden. Zo. Ik ben officieel een kwart lid van de band. Ja. Ja. Goed, hè? Te gek. Ja, en dat in de tijd van de pandemie. Hè? Het is heel geforceerd. Je probeert bij elkaar te komen. Laten we eerlijk zijn, muziek moet je nog steeds met z'n allen in een keldertje doen, toch? Of Ja, absoluut. Ja. nummers schrijven. Zeker weten. Zet je hiervoor ook in bluesbands? Nou ja, voor mij was het eigenlijk wel... dit is voor mij de eerste echte bluesband waar ik in speel. Okay. En ik zou ook wel heel eerlijk zijn. De afgelopen 3 jaar heb ik me echt helemaal de pestpokken moeten oefenen. Ja, zeker weten. Maar wel met heel veel plezier en met deze 3 te gekke gasten omheen. Dus dat is top. Ja, maar heb je aan je stijl moeten sleutelen dus? Ja, ik ben heel erg ik ben wel opgegroeid met blues, maar nooit echt in bands gespeeld. Maar ja, gelukkig ben ik goed opgeleid door deze 3 gasten omheen. En nu spelen en nog eens een keer spelen. En hard ook. Kijk, daar hou ik van. Welk nummer gaan jullie doen? Someone Like You. You must be stone cold crazy. I said acting like you do. You must be slowly losing your mind. I can't believe that it's true. I wonder why you do what you do. Said always itching for something true will never show. What's going on way down deep inside? You keep it under control. I wonder why you do what you do. You mess around with people, they will walk out. Someone like you. Now there's a line and you've crossed it, and now there's no turning back. Pride's a thing to hold on to. You're a thing of the past. I wonder
like you. I get a funny kind of feeling when I think about myself as that little boy. I see that old man with me, and I'm trying to be like him forevermore. But time has come between us, and nothing feels the same. I see a different side of him, I can't make it go away. But I still feel that same thing inside. Eyes of a child. It ain't easy growing older, knowing he's just like anybody else. And I guess we're all just human, but it makes me feel uneasy about myself. And every time I turn around, something seems to change. The world outside's a different place, and I don't know who to blame. But I still feel that same thing inside. Eyes of a child. Eyes of a child. Every time I try my best to let it be, I can't get over all the things I didn't see, and it hurts my pride to wonder why and realize that I was wrong. I get a funny kind of feeling when I think about myself as that little boy. And I see that old man with me, and I'm proud to walk beside him for sure. Now, no one knows what happens, but some things never change. And I wonder how much longer before he slips away. And I still feel that same thing inside. Oh, I still feel that same thing inside. Eyes of a child. Eyes of a child. Eyes of a child. Eyes of a child.
seen. Ordinary people standing in line, working hard all their lives just to get by. You know what it's like and who they are. Unsung heroes with beat-up guitars. A friend of mine passed away just the other day. Still can't believe it, he's no longer here to play. He worked hard all his life, now down to the bone. Left behind a wife and kid, sitting there alone. Tell me who are the heroes at the end of the day, when the prizes are given out to the ones that got away. You know what it's like and who they are. Unsung heroes with beat-up guitars. So fame and fortune for the lucky ones. But tell me what's left behind for the unheard song. I said I ain't in a shape the way we do. It's time to stand up for people like me and you. Let's turn around now and look the other way. To a world full of heroes that it's time to pay. You know what it's like and who they are. Unsung heroes with beat-up guitars. You know what it's like and who they are. Unsung heroes. Unsung heroes. Unsung heroes. Unsung heroes like you and me. Unsung heroes. Unsung heroes. King of the World, toffe band om ze Joert bij u hier in de Noorderwind studio te zien. Senior onderwijs dus, en dat hebben ze dus ook viert met het uitbrengen van een prachtige cd. Royal 10. Nou ja, dat belooft in ieder geval wat. Het zit wel op internet trouwens, dus als er net keer dan best kijk het die zeer onrieren. En ze doen regelmatig Friesland en gewoon qua live optreden. Dus wat dan allemaal lang het King of the World. Ik ben blij dat ze trok hier binnen naar al die bandwisselingen. En van blues, geven naar spoken word, naar poëzie, naar dichters, naar een wutkunster. Want die zit je naast me. Mees, mooi dat is de best. Welkom in Noorderwien. Ja, dankjewel. Dekt dat de lading? Woordkunstenaar? Ja, ik denk wel het beste. Want ik maak wel een soort van muziek, maar ook een soort van gedichten. Dus het zweeft er een beetje tussenin, maar het gaat allemaal met de kunst van woorden. Dus ja, dat omvat het wel. Ja, want we hadden een wat van die show. Toen is het een gedicht op ukulele of is het ukulele maar een gedicht? Hoe zus dat zelf eigenlijk? Ja, de ukulele is wel ondersteunend aan de tekst. Dus dat is wel het belangrijkste voor mij. Dus ja, het is een gedicht op ukulele eigenlijk. Ja, want het klinkt bijna als een soort leuk versje van een singer-songwriter. Ja, bijna wel, ja. Het is een soort van liedje, maar het is niet echt zingen of zo meestal. Het is een soort van praatzingen. Dus ja, of je het dan een liedje kan noemen, ik weet niet. Soms doe ik het wel, stiekem, maar ja, het is iets wat er tussenin zweeft. Lekker beetje creatief, toch? Ja. Ja. Wanneer best op begonnen met schreeuwen? Best wel lang geleden. Toen ik 7 was of zo, toen had ik al een column bij ons in de dienst. En toen schreef ik elke zondag wat er werd gezegd eigenlijk. En dat
werd toen door iemand op de site gezet van onze gemeenschap. En dan iedereen, of wel best wel veel mensen, lazen dat. Het was echt super stom eigenlijk. Maar tot mijn 10 of zo heb ik dat gedaan. En toen ik 15 was, ging ik ook liedjes schrijven. Dus ja, echt al heel lang ben ik bezig met schrijven. Ja, dus het is eigenlijk een beetje in 2 werelden als het ware. Dus een beetje de muziek en een beetje de poëzie. Maak ik het, Sascha? Ja, het is wel één ding, denk ik. Want ja, bij mij overlapt het best wel vaak. Dus ja, of ik dan een liedje schrijf of een gedicht met of zonder muziek, dat maakt eigenlijk niet zo heel veel verschil, vind ik. Maar het is allebei leuk om te doen. Hoe belangrijk is het performen voor jou? Want dat jettert je er helemaal bij, hè? Je spoken word en poëzie. Dus optredens zijn heel belangrijk. Geldt dat voor jou, ik zeg? Ja, met spoken word is dat wel heel belangrijk. Ik ben nog wel echt aan het leren. Dus je hebt mensen die kunnen met hun bewegingen en met hun stiltes en zo, daar zit al zoveel in. En dat ben ik nu een beetje aan het onderzoeken. Want ik zit ook bij de Poetry Circle. Dat is een soort van lessenreeks. En daar zijn we dat nu aan het leren. Dus ik heb nog een lange weg te gaan. Maar ja, ik wil wel graag ook dat performance stuk graag onderhouden en daar beter in worden. Ja, want door onderhoorn bijvoorbeeld mij van Jans als Tresor en Rikst. Toen zit een beetje dichter bij Leeuwarden lopen. Hè? Ja, klopt. Is dat een leuke club om bij te jaren? Dat is echt een hele leuke club. Stimuleert zeker. dat? Ja, zeker weten. Het is opgericht door Annemarie Lindeboom en Lieselotte Jaspers-Fox. En die hebben het nu een beetje, ze willen het een beetje gaan overdragen, dat het een soort van collectief wordt eigenlijk. Dus dat iedereen gewoon dingen oppakt en dat het echt van de dichters wordt. En het is echt een leuke club om bij te horen. Het is leuke mensen, iedereen is met hetzelfde bezig. Dus ja, dat is echt heel motiverend om met die mensen om te gaan. En volgens mij ben je toch helemaal happy met die liefhebberij. Maak ik het zo niet? Ja, echt wel. Het is echt een leuke gezelschap of zo. Het is een heel bruisende gemeenschap eigenlijk. Dus dat had ik niet verwacht toen ik hier kwam in Leeuwarden. Maar ik ben echt blij dat ik het heb gevonden. En we krijgen nog een gedicht van Mees. Je live in Noorderwien. Dag meneer van de Mediamarkt. Ik kom iets terugbrengen. Ik heb me toch bedacht. Het is misschien een beetje laat en misschien niet alledaags, maar ik wil het niet meer, dus alsjeblieft meneer. Ziet u deze bulten aan de bovenkant? Zo heb ik hem niet besteld. Ik wilde plat. En het geluid wat erin zit, daar klopt ook iets niet mee. Het klinkt wel oké, maar de bas komt er niet goed doorheen. En dan nog iets. Ik denk dat die lek is. Hoe verklaar je anders dat er elke maand een vlek zit aan de onderkant? Hier heb ik allemaal niet om gevraagd, dus als ik nog mag ruilen, dan graag. Ik weet het. Dit live was al die tijd van mij en we zijn al een tijdje over de ruiltermijn, maar het hoort gewoon niet echt bij mij. Dus wat zegt u ervan? Ik dacht zelf aan een nieuwe. Of kan die nog gerepareerd? Mijn best, ik heb alleen het bonnetje niet meer. Washed ashore, buildings exploding, turning my TV red. In the eye of the beholder lies the truth instead. The ground is shaking, it's rotten to the core, giving us everything, but still we ask for more. Nature is calling us, but will we ever learn? Can we hear the calling? Still we watch it burn. I still believe, I still believe your love will shine on. I still believe, I still believe, I still believe.
still believe your love will shine on. Open your eyes, don't turn away. Your love will shine on. I still believe we all were born innocent. Ooh, yeah. I still believe. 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 Your love will shine on. I still believe we all were born innocent. I still believe. Still Believe van Skeffer. Heerlijke band. Til een tijdje verleden dat ze hun EP in ieder geval uitbracht hadden. Ze zouden het presenteren. Nou, je kent het intussen wel. Sloegen zo ook, maar toen kwam er een pandemie. Zo moet je het maar even uitdrukken. Jos Hartenveld, jonger van de band. Stel eerst even de band voor, Worst. Behind the drums, Mark Jongendijk. Yay! En Ietse Petersen. Yay! Ben Holtrop. Marco. Yeah! Slump. Ja. En jongen, dat is maar als een 80 mensen is, hè? Nee, maar dat is mijn vrienden nog even zo. Dus, en Nico Meijer. Ja. En Ellie en Karen F. natuurlijk, ja, die zijn wereldberoemd natuurlijk in Friesland. Dat, ja. Hoe ben je de pandemie een beetje terug aan? Heb je nog een protte oefening kennen? Of wie het echt via Zoom en dat soort ongein? Nee, want we hebben gewoon altijd wijze jongens, hebben altijd een soort van mannenavond. En met bier en worst en gezelligheid. En dan zitten we in de studio en dan ben we gewoon het componeren. En soms ben we, komen de gitaar uit de koffer, soms net. Weet je, dat is gewoon vriendenploeg. Weet je. En maar ondertussen hebben we dus wel heel veel muziek maken. We hebben, denk ik, bijna een cd klaar, toch? Full length CD. Nou, ja, het komt er wel. Zij zo noemen ze binnen wel klaar, ja. Het valt me op de eerste nummer in ieder geval wat je me moet spelen had. Lekker rocky, het is lekker pittig. Ja, een beetje Led Zeppelin achter. Hè? Een beetje hier 80 gek worden. Ja, inderdaad. Het komt ook dat iets bij de band komt. En die brengt ook zulke soort dingen binnen. En dat is wel super cool. En het is een heel onderwerp van You Today. Want het gaat natuurlijk over vluchtelingen. En dit nummer worden we dan opdragen in Oekraïne. Want dat is natuurlijk, dat gaat door. Het is natuurlijk het gaat constant trouwens om. Mijn oorlog en dingen. Maar dit is natuurlijk heel dichtbij. En dit daar wordt in Oekraïne. En ik denk dat de opbrengst van dit vers aan een goed doel. Nou, hebben we deze regelen. Ja, zeker. Dus je kan hem na je weken bestellen. En dan komt dat komt goed. Maar neemt het zelf wel even. Ik bedoel, vanuit de pandemie komen we in een oorlog te lonen. En dan op een Trodewixianer maak je het gezellig. Pak je een potje bier. Ja. Het maakt bloed dubbel, hè? Ja, bloot dubbel, maar we hadden, denk ik, wordt best van maken. Met name Tromark, die hangt gigantisch. Nou, onze studio's, kijk, ze gaan naar deze studio. Dus gewoon, ook maar een keer komen, want dat is hartstikke mooi. Ja, gaan we eens een keer doen, man. Even het skroend noemen. Hoe ben je daarmee bezig? Want komt er dan in mijn idee? Of is dat die beroemde jongen die bij elkaar komen en de game lekker zit? Nou, we hebben gewoon de luxe dat ik screw, maar dit laatste had ik volle minder screwen.
Michiel Hogeboezem die schroot. Maar Producer, hè, voor de band. God. Hè? Ja. Hoi. Hij heeft nog geld van die nederig. Nee, grapje. Hij krijgt altijd te weinig geld. Ja, hè? Ja, altijd te weinig geld. Dat is altijd meer. Het is ongelooflijk. Hoe hast je dit maken voor die patiënten? Nee, Had er een beroepsgroep Rick van muziek? Nee, alleen hij krijgt altijd een matsprijs, zeg ik altijd. Een matsprijs. Vriendendienst. En dan, ik maak nog steeds een hulp voor de rond, want ik ben hem kap en zo. Zulke dingen. Maar als je Ben, die schroot ik vestjes. En Nico is ik begonnen. Dus, en ik ga nog een pick-up plank lezen en die wil ik heel graag. Dus ik hoop binnenkort dat we die weer gaan oppakken. Michiel, dat mij. Dus dat is super, ja. En trouwens, Mark schroot ik teksten. Dus dat is fantastisch. Leuk. Ik zei het alleen, gek, hè, die EP hij uitbracht, dat je met een heel feest om heen bouwen zult. Dat hij met heel wil dienen, online en toen nog weer in Neushoorn. Op een gegeven moment valt het uit elkaar een beetje. Hè? Ja, wij hingen eigenlijk best wel een hele goede flow als band als Skeffer. We hadden hele grote optredens dienen. En dan, dat is wel kut eigenlijk om zo maar te zeggen. Eigenlijk willen we gewoon weer, hiermee gewoon weer een live band worden. En daarna ik gewoon die festivals gaan pakken. En Shetlid van dat kennen wij echt. Echt wel. Uit Friesland wij. Wat voor dikke. Huh? Ik jij een fantastische Fries noemer. Ja, we gaan we gaan heel mooi een Fries festje maken. Mathilde. En dat is ik trouwens, mede door Mark. Want dat is eigenlijk een beetje. Skeffer is net echt is eigenlijk een Engelstalige band. En, vond ik wel opmerkelijk. Ja, het is een beetje bijzonder. We hadden een flinke stemmen, maar we binnen. Maar de ruzie gewoon net normaal. maar we hartstikke mooi, leuk. En we ben ik heel trots dat we dit mee brengen. En ik geloof dat we spelen het hier, dus zijn primeur bij de omroep. We spelen hier dus live en we komen, ik geloof, binnen 2 weken komt het Leidbedijnbureau en weer in Brons overal. En dan hopen we dat het in de playlist komt. Maar hoe dat ontstaan? Gewoon toevallig dat er ineens een Fries nummer leidt? Ja, we hadden dus mannen jongen en dan hadden we dus discussies. Wat gaan we doen om? We moeten in Friesland meer bekend worden. Net in je kent dus meer. Hè? Dus corona-zaken doen. Dus eigenlijk is dat de reden best om te zien van nou begin ik een Friestalig festje. Klinkt wel wat dramatisch. Net in je kent dus meer. Ja, dat is echt. Ja, dat is gewoon echt. En het sokken money aan. Te volle drank op. En dan, ja, het is echt. Het is. Het leven is gewoon kut. Wieso? Ja, ik zie dat ik net meer zitten. Wieso? Maar nee, maar een beetje muziek maakt. Ja, wie maakt er wat? En is meer therapeutisch haast. Ja, dat is het zeker. Ja. Nee, we gaan gewoon een fantastische band. Dan ben ik nog met Neil Young op paard. Ja. De goden verzoeken, hè? Ja, precies. Ja. Mag ik nog een stukje jongen even? Nee, we horen bij Skeffer, joh. En een Friestalig nummer vind ik hartstikke leuk. Mathilde, ja. Ja, maar dat gewoon jaren. Het is super. Ik zie je al die jaren in gedachten naar den het. En in die dagen doel is achternaai. Vleuten diep maar vregen, wat hast du denn om? Dorst van haar, maar ze had die ieder macht. Om in leven vanken, niet het lossen kon mij. Ik zocht naar daar, maar net meer lief als du. En wat wij achterlieten, is die pine in het hek. En nog in wij, waarom wij begin. Oh lieve Mathilde, oh lieve Mathilde, waar hast du west? Oh lieve Mathilde, oh lieve Mathilde, waar hast du west? Mijn gedachten blauwe streamen, de polen in mijn hoofd. Er is een soort dat ik net begreep. Ik zou nooit meer hetzelfde voelen als du dit ziet mij daar. Uw stem is voor, ik had altijd nog speed. Oh lieve Mathilde, oh lieve Mathilde,
I salute my guardian angels, 'cause they're working overtime. Caught me in the middle of depression, with a ton of questions on my mind. Don't deceive me, don't be a lie. Is there a reason to believe him, or is life just treating me kind? How can I even deserve this with this twisted frame of mind? Don't believe me, don't be a lie. Don't deceive me, or I will die. And they say, follow me in mixed emotions, follow me in the streams, follow me around the boundaries, follow me in what I see. If you don't let it flow, wise up, don't miss the chance of being loved. And if you don't believe in us, we'll let you down without a grief, without a grief, without a grief.
his face. Job, wife, house, and children. Where did he go wrong? He stopped with working, cleaning, and caring for himself. His wife took the car and drove off. Took the kids and left. He couldn't deal with that. He started drinking and drank the pain away. He lost everything he loved. I think I know him. I recognize him. I think I know him. And I recognize him. I think I know him. And I recognize him. I think I know him. I recognize him. Today, his life is only past. And memories of better times, yeah. Sometimes you walk past his old house and wonders who the lucky people are who moved there. Where did he go wrong? I said, where did he go wrong? I recognize him. I think I know him. I recognize him. Ja, toffe band. Skeffer, Stay. De EP is uit. Nou, je hem had jet. Met druk te waren met nieuwe plaatopnames. En Mathilde, dat Frieske noemer, dat zie je hem gisteren wel bij ons op de radio. Ja. Fantastisch noemer trouwens, deze rockband. En voor rock geven we even wat liedere vestjes. Ik zoek haar sinds solo vestjes, maar dat dekt net helemaal de lading. Ik had namelijk hoort Hans Wichman. Hij had een prachtige cd uitgebracht over The Singing Woodlands. En zat ze vaak jet, dan ben je met zo'n project bezig en dan vreeg je toch weer een producmuzikant om mij te helpen. Hans, leuk dus de best. Welkom. Nou, hallo. Ja, leuk. De plaat en zijn verhaal, want het is een bijzonder werkstuk worden, hè? Het is eigenlijk sinds de coronatijd kwam ik eigenlijk op het idee om eens... Want ik had heel veel liedjes zelf geschreven al. En ik dacht, laat ik eens gewoon oude gedichten bakken en kijken of ik daar een liedje van kon maken. En dat ging zo goed dat het van een paar liedjes zijn een heleboel geworden. Dus echt een groot project. En ik dacht dat het leuk zou zijn om in ieder geval een aantal daarvan op cd te zetten. Dan kom je bij naam als Slauerhof, Frederik van Eden. Maar opmerkelijk, en dat bedoel ik op een positieve manier, Emily Dickinson. Ja. Hoe bist u bij Emily Dickinson gekomen? Nou, Emily Dickinson ken ik al heel lang, qua gedichten dan. En een hele bijzondere eigen stijl heeft zij. En dus ik vind het sowieso mooi. En met name die 19e eeuwse dichters, die hebben heel veel natuurlyriek. En dat heeft zij ook. En dat zit ook met name ook heel sterk in deze cd. De keuze die ik gemaakt heb voor de gedichten, zeg maar. Wat heel grappig is, dat ik hier in Friesland er op dit moment een project is. Een hele voorstelling om Emily Dickinson heen. Wat grappig dat zij niet eens weer in de picture is. Ja, Gerard Nijborg. Ja. Geheel toevallig, want ik sprak Gerard, ken ik nog van Tjoch. En dus het is heel toevallig dat hij een hele cd eraan gewijd heeft. En ik ook toevallig. Niet hetzelfde nummer trouwens, want ik heb even gecheckt. Volgens mij heeft hij niet dat nummer gedaan die ik heb gedaan. Dus, Wie sowieso een liefhebber van poëzie en dan met name het oude werk wat? Ja, absoluut. Ja. En met name ook Engelstalig, maar ik vind ook mensen als Slauerhof en Van Eden, ik vind het jammer dat
eigenlijk zoveel verloren gaat. En dit is misschien ook een manier om oude gedichten ook weer onder de aandacht te brengen. Juist omdat ze zo prachtig zijn. Broekst de tekst letterlijk? Of Joost die zelf ik nog de vrijheid om er een eigen draai rond te gaan? Nee, ik vind dat niet kunnen. Ik vind dat ik het hele gedicht in zich heel moet laten zoals... Zwart-wit. Ja, zwart-wit. Anders moet ik er niet aan beginnen, want dan moet ik zelf iets schrijven, vind ik. Maar het is wel zo dat ik sommige delen herhaal. Bijvoorbeeld dit nummer van Slauwhof dat ik heb gemaakt, is de laatste couplet is er een herhaling en dat zit niet in het gedicht zelf. Hoe was het oppakt met de cd zelf? Ik bedoel, had er nog wat muzikanten en oren bij vregen? Is dat ontstien tijdens de opnames of is dat al van tevoren in de hollen? Van tevoren, Sebastian en Erik, die zitten al in de band waar ik ook in zit, Fume Bridge. En ik had ze gevraagd om mee te doen, want het leek me leuk om wat extra instrumenten bij te hebben. En de jongen die het opgenomen heeft, Erik de Jong, dus een bekende folkmuzikant, die heeft opgenomen, maar die heeft ook, ik heb ook gevraagd of hij wat fluit erop op de plaat wil spelen. Ja. Komt je nog een vervolg op? Wordt het vaker wat waar bij de oude meesters, om het zo maar zo te drukken? Ja, sterker nog, ik heb nu 2 projecten eigenlijk in gedachten. Doe me gek. Een daarvan, ik heb op deze CD die ik heb gemaakt, zijn 2 sonnetten van ene Irwin. En die heeft er 14 gemaakt en het leek me leuk om ze alle 14 te doen. Maar waar ik eigenlijk nog meer trek in heb, is ik heb dus een aantal gedichten van de Eerste Wereldoorlog, die ik ook op plaat wil zetten. En dat vind ik ook super mooi. Dat is wel wat zwaarder dan wat ik nu heb gedaan, maar het is echt heel mooi. Welk noem ik je maar als eerste doen? Wat we nu als eerste gaan doen, de terugkeer van Slauwhof. Ik zocht een zee, een bos, een berg en droom. Nimmer meer rustig tot de plek gekomen, waar zij verborgen als een bloesem was. Onder het in lange herfst gewoekerd gras. Hoe kon in het ruimteloor ik ook vermoeden dat zij vol zorg de hoeve voort zou hoeden. En stil in stagen vrede wilde won, die ik wil zwerven, nooit bereiken kon. Bosvelden, meren liggen doorngrauw, in lange herfst, in einderlaag en nauw. Zij bloeit, ondanks de nacht, ondanks de dood, van bloemendromen en welkt ter nauwernood. Zij welkt ter nauwernood. Zij leeft in het afgelegen mistig land dat ik verliet, de wereld om te varen. Zij woont er nog, ik weet het zeker, want een sterke vrede was de hare. Het maakt haar niet neerslachtig dat de weiden groen waren, lente, zomer, herfst en winter. Zij werkte en wist altijd iets te vinden dat het grijs bestaan tot een rein wonder weide. Zelfs op het kleine kerkhof zat zij graag. Er stond een bank onder het schrale lover, achter een schrompelende wilgenhaag, bijna vergeten door de zomer. Daar kon ze 's avonds na het dagwerk toeven, zag van haar boek het liefste een dat ze al kende. De wolken trekken over molens hoeven, tot de avondzon haar weer aan huis deed denken. Daar wilde ik voor haar staan, als uit haar dromen, overgegaan in een warm waar verhaal. Maar zij zou mij van ver al aan zien komen. Het lage land ligt tot de einderkaal. Daar wilde ik voor haar staan, als uit haar dromen, overgegaan in een warm waar verhaal. Maar zij zou mij van ver al aan zien komen. Het lage land,
ligt tot de einde kaal. I went out to the hazelwood because a fire was in my head, and cut and peel a hazel one, and hooked a berry to a thread. And when white moths were on the wing and moth-like stars were flickering out, I dropped a berry in a stream and caught a little silver trout. When I had laid it on the floor, I went to blow the fire aflame, but something rustled on the floor, and someone called me by my name. Oh, it had become a glimmering girl with apple blossom on her hair, who called me by my name and ran and vanished through the brightening air. Though I'm old with wandering through hollow lands and hilly lands, I will find out where she has gone and kiss her lips and take her hand, and we'll walk along long double grass and pluck till time and times are gone, the silver apples of the moon, the golden apples of the sun. Hans Wichman met zijn beide muzikale maten. En als het meer jaren worst, het staat intussen op internet een prachtig album over The Singing Woodlands. We doen nog een nummer met hem live in deze aflevering van Noorderwien. Maar ik neem alvast oorskier van hem. Bedankt voor het hartje en Sjen. Na je weekend ben je gewoon weer met Noorderwien. En dit is nog een keer Hans Wichman. Hoi.
The apples ripen under yellowing leaves, and in the farmyards by the little bay, shadows come and go amid the sheaves. And on the long driveway, where in the thinning boughs each air bereaves, faint sunlight's golden and the spider weaves. Grey are the low-laid sleepy hills, and grey the autumn solitude of the sea day, where from the deep mid-channel less and less you hear along the pale east afternoon a sound uncertain as the silence swoon. Tide's sad voice ebbing toward loneliness, and past the sands and seas blue level line, ceaseless the faint murmur of the brine, ceaseless the murmur of the brine.